Festival literature sveta Fabula. Tistega jutra, 2 dni pred Božičem, sem na vekah čutila njene mastne palce. In zbala sem se, da bo na lepem pritisnila premočno in se mi bo dozrkla kot frnikole odkotalila v lobanjo. To se zgodi, če kar naprej begaš z očmi in se niti za trenutek ne ustaviš, kot se spodobi za dobrega kristjana, ki pogled dvigne k Bogu, kot bi se nebo lahko vsak hip razprla. Pri vratih se je še enkrat zasukal in mi pomahal. Prizor, ki si ga bom pozneje v glavi znova in znova zavrtela, vse dokler se mu roka ne bo prenehala dvigovati in ne bom začela dvomiti, ali sva se sploh poslovila. Hello, and thank you for talking to us today. First, I would like to ask you, because your novel, The Discomfort of Evening, is partially based on your experience growing up. Mm-hmm. And I was wondering, when did you, when you were growing up, first develop interest in writing, in books? And then what was the point when you started writing? Nou, het begon bij mij al heel vroeg. Dat was op de basisschool dat ik voor het eerst Harry Potter las en de Roald Dahl. En ja, er ging voor mij zo'n wereld open en heel veel, de wereld van de fantasie eigenlijk. En ik kende de wereld vooral vanuit de Bijbel en die taal. En dat is natuurlijk de mooiste taal. Maar in de literatuur zag ik iets heel anders en ik kon me daarin verschuilen. Dus ik was van die schrijvers en toen dacht ik van, oh, ik wil dit zelf ook. En toen ben ik begonnen met een soort van een krant. Dat was in groep 7 en toen ben ik begonnen met dat heette de Griezelkrant. Dat schreef ik zelf en ik was ook de uitgever en ik was eigenlijk alles. En ik schreef dat en dan gooide ik bij vriendinnetjes door de briefbus. En dat was eigenlijk het begin van mijn schrijverscarrière, dus op de basisschool. Eigenlijk de magie van taal die ik daar zag. En dat taal dus eigenlijk een uitweg biedt uit een wereld waar ik niet in wilde zitten. En door de taal kon ik ontsnappen. I also read that you wrote the novel The Discomfort of Evening, which is now translated in Slovene, simultaneously with your poetry collection, with your first poetry collection. And I was wondering, how does it work? How do you write a poetry collection and simultaneously work on a novel? And how these two genres of writing influenced each other? Ja, ik denk eigenlijk dat het een niet zonder het ander kan. Ik ben in eerste instantie ben ik een dichter. Daar is voor mij alles begonnen. En toen ik eigenlijk een roman begon, niet eens me echt voor had genomen van oké, ik ga nu een roman schrijven, maar ik was daarmee bezig. En het was heel fijn om naast die roman, eigenlijk alles wat niet in de roman paste, kwam wel in een gedicht terecht. En wat niet in een gedicht paste, dat kwam in een roman terecht. Voor heel schrijvers is dat heel afleidend als je dat naast elkaar doet. Maar ik had denk ik die werelden nodig om ze beter te kunnen begrijpen. Daarbij is het, komt in mijn roman, zit ook heel veel poëzie. En ik vind het mooi om die twee genres eigenlijk met elkaar te mixen. En daar een soort nieuwe taal van te maken. En dat moet je nooit te veel doen, omdat je kan een roman niet volhouden als je dat als een gedicht schrijft. Dan is niemand die dat wil lezen. Maar die poëzie en die beeldtaal, dat is zo belangrijk voor mijn roman geweest. Dus ik schrijf eigenlijk altijd alles samen. En dat werkt tot nu toe heel goed juist. So your novel reads like a kind of stream of consciousness. It's very dense with images, as you just mentioned, these images also. And there's a lot of imagination, there's a lot of obsessions. It reads like you can't pause it because it just goes on. And I was wondering, did you
construct the novel linearly, or did you build the novel around these impressions? And perhaps if you could just give us an insight in your writing process and thinking process. Ja, het heeft lang geduurd, deze roman. Ik heb er 6 jaar over gedaan. Dat was voor mij soms veel te lang. Maar het hielp dat ik ieder jaar dacht van, nu gaat die verschijnen. En dat heb ik 6 jaar gedacht. En toen was het voorbij, toen kwam de roman. Maar ja, dit is een heel lang schrijfproces geweest. En dat is... ik denk dat ik nu anders schrijf dan bij de Avonds Ongemak. Omdat bij de Avonds Ongemak... ja, ik had heel erg nodig om... Het was een zoektocht, hoe ga ik dit verhaal schrijven? En wat ik eigenlijk wist, was dat het uitgangspunt de dood van mijn broer was. Omdat ik dat zelf heb, mijn eigen broer is overleden. Dus ik wist van, oké, die dood de dood van een kind en de rouw, dat is het hoofdthema. En daaruit ben ik vertrokken. En toen wist ik van, ja... En daar ga ik verder, maar hoe ga ik dan verder? En dat is eigenlijk een heel lang proces geweest. Dat ik inderdaad vaak de beelden had, of herinneringen had, of fantasieën, of dingen die de hoofdpersonen doen. En daarover schreef ik het verhaal en zo richt ik eigenlijk de hoofdstukken aan elkaar. Dus het was geen proces dat alleen maar dat hoofdstuk na hoofdstuk. Het was ook soms stukken die dan weer ergens anders kwamen. Dus het was een grote puzzel. En het ik schrijf nu anders. Ik schrijf nu meer dat het op elkaar volgt. Maar het heeft echt te maken met dat die roman een zoektocht was. So you took 6 years to write this novel, which is a really long period. And I was wondering, what was the hardest part of this process? Was it also, how to kind of translate your personal experience also into your writing, or was it the writing itself? Or what was the most difficult challenge for you? Nee, het moeilijkste was voor mij om het einde van het verhaal. Daar kan ik niet te veel over weggeven, maar dat was moeilijk om te schrijven. En ook moeilijk omdat je dan afscheid neemt van het boek. En misschien wat nog moeilijker was, om zo te schrijven dat je niemand kwetst. En dat is met een verhaal wat dicht bij mezelf ligt, vond ik dat heel moeilijk. Want ik wist, ik hoopte dat in het dorp waar ik vandaan kwam, dat daar in ieder geval de slager en de kapper en de groenteboer, dat die het zouden lezen. En groter dacht ik eigenlijk niet. Maar het engste vond ik wel als mijn ouders het zouden lezen, en mijn familie. Van wat gaan zij ervan vinden? En dat was heel moeilijk. En uiteindelijk heeft een vriendin en ook een collega-schrijver tegen mij gezegd van, wees onverbiddelijk. En dat heb ik toen boven mijn bureau geschreven. En iedere keer als ik dacht van, ik kan niet, het wordt te moeilijk of ik kan niet verder, dan keek ik naar die zin en dan dacht ik, ik moet inderdaad onverbiddelijk zijn. En eigenlijk ben ik niet onverbiddelijk naar hen of naar mijn familie, maar het meest naar mezelf. En daarmee kon ik dat boek schrijven. And your family, did they read the novel? Your community, did they read the novel? Mijn ouders hebben het niet gelezen. Mijn broers wel. Mijn zusje heeft ook gelezen uiteindelijk. Maar mijn ouders niet. En ik denk dat dat nu nog te moeilijk is. Ik denk dat ze op een moment wachten dat het wat rustiger is. En dat ze denken van oké, nu ga ik het lezen. Misschien komt het wel helemaal nooit. Dus het zijn geen lezers ook. En ze zijn denk ik toch bang dat het iets bij hen raakt wat ze niet willen. Ik bedoel, ik heb hen eigenlijk woorden gegeven die zij misschien niet zo zouden zeggen. Of dat zij misschien het verdriet dat zij voelen, dat ik dat misschien anders omschrijf. En ja, ik wil ze ook niet, ik heb ook respect daarvoor. Dat als zij het niet willen lezen, natuurlijk vind ik het heel jammer. En ik liefst wil natuurlijk dat je ouders trots zijn en dat je familie
weten wat je doet en dat ze daar, nadat ze het lezen. Maar ik respecteer hun keuze als het voor hun te snel is of te moeilijk is. Ja, dat is het eigenlijk. Your novel is full of images of nature, of metaphors revolving around nature, and it seems like you have a really wide knowledge of nature, and that it seems that your imagination is really tightly connected to nature. Is that also something you read a lot about, or is this something that you just grew up with and is kind of normal for you? Ja, ik ben opgegroeid op een boerderij, met veel koeien en veel schapen en allerlei kleinvee. Dus ik ben echt opgegroeid op het platteland. En de natuur was altijd om mij heen. Ik leerde veel van mijn vader over de natuur, want die was boer en ook nog leraar. En ja, je leert als kind om de natuur te waarderen. En dat is voor mij heel belangrijk geweest om dat mee te krijgen en om het belang en ook de schoonheid, soms ook de kracht van de natuur, om dat in te zien. En ik lees er niet veel over, maar ik heb alles zit in mijn hoofd en het hele platteland, dat leeft altijd met mij mee. Ik zal dat ook nooit kwijtraken. Ook nu ik in de stad woon, is het platteland altijd nog dicht bij mij. En ik werk inmiddels niet meer met koeien. Dat is heel, heel jammer, maar die heb ik een beetje achter moeten laten, omdat het gewoon nu te druk is. Maar zodra het weer kan, dan ga ik ook weer met de koeien werken. En dat is heerlijk om te doen en om dat af te wisselen met het schrijven. En ik denk ook in deze tijd brengt ook de natuur een soort rust en liefde die in de rest van de wereld, en vooral nu het zo nare tijd is in de Oekraïne, is het fijn om soms even in de natuur te zijn en om daar, hoewel je het niet los kan laten, toch een soort van even niet aan te denken. En dat biedt de natuur ook. En de natuur is een... Ik heb altijd het idee als ik ergens bij de zee of in het bos of waar dan ook ben, dat ze me daar kennen. En dat is een heerlijke gedachte. A lot of the thoughts, the inner world of the protagonist in the novel is also revolving around religion and God. And from the outside, the family and the outside discussion of God and religion in your novel seems very strict, and the God seems like a tough God, like a punishing God, while the protagonist, I think, connects God to a lot of kind of like magical thinking and a lot of imagination. And I was wondering also, how do you see it yourself, as how did religion and your way of thinking about God influence your imagination and your writing? Ik denk dat kijk, in eerste instantie heeft de Bijbel, mijn vader las altijd voor na het avondeten en op zondag gingen we naar de kerk. Ik denk dat de Bijbel, de taal van de Bijbel, sowieso een groot deel van mijn schrijfschap inneemt. Dat ik door die taal kan schrijven. Want de Bijbelse taal is de meest mooie taal met enorm veel metaforen. Maar tegelijkertijd ook een heel angstaanjagend. Er staan angstaanjagende verhalen in. Wat ik soms heel vreemd vind bij kinderboeken is dat er een leeftijdsgrens op staat en dat er bij de Bijbel dat niet zo is. Terwijl er hele gruwelijke dingen in gebeuren. Het heeft ervoor gezorgd dat ik als kind heel bang was. En dat ik inderdaad een soort straffende God voor me zag die zomaar je broer weg kan nemen. Dus een God die gaf en nam. En dat is als kind heel angstaanjagend. Ik denk dat dat ik nu anders zie. Dat ik nu denk van God is eigenlijk meer
ja, God die voor liefde staat en die voor verbinding staat. En, maar het heeft heel lang geduurd voordat ik dat kon voelen en voordat ik dat... ja, en nu denk ik ook dat ik het... Omdat ik zie dat mijn schrijverschap zo samenhangt ook met de Bijbelse taal en met de Bijbelse opvoeding die ik heb gehad, is dat ik het ook niet helemaal los kan laten meer. Maar dat hele angstaanjagende, wat nog steeds wel in mij zit, maar wel veel minder dan ik toen ik dat als kind had. Dus God heeft een hele andere betekenis voor mij gekregen inmiddels. En ik denk dat wereldwijd, er zijn nog steeds heel veel religies die in mijn ogen heel beknepen, zou ik zeggen, omgaan met het geloof. En dat is eigenlijk is dat vooral een gevangenis voor jezelf. En ook soms voor de ander. Dus ik zie dat nu het geloof heel anders. Maar ja, waar ik wel blij mee ben, is toch de taal die ik mee heb gekregen. En ook de goede dingen uit de Bijbel. Dus ja. You just mentioned that there are cruel stories also in the Bible, things that are not nice and that are not for children, so to say. When people write about your book, they also sometimes write that it's brutal, that it's disturbing, that it's not an easy read. How do you think about that, about those descriptions? Ja, ik denk dan... ik snap wel waar het vandaan komt. Alleen ik denk altijd dat je het in de context moet zien en in de... eigenlijk die kinderen... Want vaak wordt gezegd van die kinderen... en vooral in wat ze eigenlijk met experimenten met dieren en met de seksualiteit, dat aanstootgevend is of kan zijn. En ik ben zelf niet zo, misschien komt het ook door de Bijbel, schrik je zelf niet zo van literatuur en van wat er geschreven staat, omdat het geeft zoveel betekenis aan hoe die kinderen in de avonds ongemak, hoe zij opgroeien en hoe zij opgevoed worden. En als je kinderen niet een hand biedt of niet troost kan bieden, terwijl er zoiets heftigs in die familie gebeurt, hè, die broer die omkomt tijdens het schaatsen en ouders die alleen maar op de koeien gericht zijn en niemand die ze iets uitlegt, dan gaan kinderen zelf experimenteren en dan gaan ze zelf de wereld ontdekken, zichzelf ontdekken. En dat heb ik beschreven. En dat is denk ik voor mensen soms moeilijk te begrijpen. Maar ik denk als je in de psychologie kruidt en als je daar vanuit meegaat in het verhaal, is het heel logisch. En dus ja, voor mij is het dan... Ik vind het niet erg dat het zo genoemd wordt, maar ik ben wel heel erg voorstander van om in te leven in de personages en om vanuit daar te kijken van wat drijft en hoe gaan kinderen eigenlijk om met rouw. Dat is wat ik wilde schrijven. En als mensen dat beschrijven als aanstootgevend of als iets heftigs, dan denk ik alleen maar dan is het gelukt. So, despite the title of the novel implying this discomfort, when I was reading the book, I was thinking about how, despite a lot of things being discomforting and even disturbing, brutal, and so on, as some would describe these things, I also feel like that the world, the inner world that the protagonist builds for herself, that it's kind of like a safe space. It's also very tender. It's a world where she finds comfort. So I was wondering how did you think about this discomfort and yeah, do you think that that this world is kind of like
a safe haven for the protagonist. Ja, haar fantasie is eigenlijk haar reddingsmiddel. Ze doet ook op een gegeven moment... Ze draagt altijd een jas. Die doet ze niet meer uit ook. En dat is haar bescherming. Maar ook haar fantasie. En op die manier kan ze haar wereld veilig houden. Kijk, de wereld om haar heen is niet veilig. Maar in haar hoofd kan ze dat wel. En dat hebben eigenlijk al die kinderen hebben een soort overlevingsmechanisme om te gaan met verdriet en met rouw. En bij de hoofdpersoon, bij Jas, is dat haar fantasie en dat houdt haar veilig. En dat ongemak zit eigenlijk overal in. En dat ongemak zit in de lichamelijkheid, in de omgang, hoe groei je op als meisje van 10? Ik vind ongemak een van de belangrijkste thema's. Het is altijd, ongemak is iets wat we liefst uit de weg gaan. En ik vind het heerlijk om dat juist op te zoeken en om daar over te schrijven. En ook omdat ik nu de mogelijkheid heb om daarover te schrijven. En dat is voor mij de manier ook om uit het ongemak te komen. Om dus juist erover te schrijven en daar open over te zijn. Okay, perhaps for the last question, your both first poetry collection and first novel were very successful, and also, of course, you're the youngest person to ever receive a Booker Prize, the International Booker Prize. So I'm wondering, how did this success and also the attention that comes with this success influence you? How have you dealt with it? And what was this journey like for you, from starting to write and then suddenly also being in the spotlight, so to say? Ja, het is eigenlijk vanaf kinds af aan had ik altijd een droom om te schitteren en op podium te staan en om het liefst beroemd te worden. En nu met die Booker Prize, dat was fantastisch. En dat zoveel mensen ineens je boek gaan lezen. En ja, voor mijn gevoel ook Jas, de hoofdpersoon, een soort omhelsde. En dat is een heel belangrijk moment voor mij geweest. En nog steeds, omdat het gaf me eigenlijk voor het eerst de zekerheid dat ik iets kan. Op de basisschool zei ze altijd van, nou, we moeten maar gaan kijken of het iets met jou gaat worden. En toen won ik samen met Michelle Hutchinson de Boekenprijs. En toen dacht ik van, nu kan ik iets. En dat heeft me heel veel zelfvertrouwen gegeven. En in het schrijven sowieso. En ook in mijn leven. Dus het is soms is het wel is het veel. Maar ik ben heel dankbaar voor wat ik heb gekregen. En voor dat ik het met zoveel mensen mag delen wat ik doe. En dat meer mensen dan alleen het dorp waar ik vandaan kom het willen lezen. Dat is echt fantastisch. I'm also happy that we get to read your novel in Slovene. And thank you so much for talking to us, and yes, for writing. It was an amazing experience to read it, and of course looking forward to reading your next works in the years to come. Thank you so much. Thank you so much, yes. Imela sem 10 let in jakne nisem več slekla. Tistega jutra nam je mama zaradi ledenega mraza v obraze utirala mast iz rumene pločevinke Bogena, s katero smo sicer mazali le razpokano kožo, otiščance in cvetačaste zatrdline na vimenih naših krav molznic. Pokrov pločevinke je bil tako masten, da si ga lahko odvil le s kuhinjsko krpo. Mazilo je zaudarilo po poparjenih vimenih, ki so narezane na debele kose in začinjene soljo ter poprom, vsake toliko narahlo vrela v loncu z jušno osnovo in ob katerih se mi je obračal želodec, tako kot ob smrdljivi masti na moji koži. Kljub temu je mama svoje debele prste rinila v naše obraze kot v hlebce sira,
ki jih je otipavala in po njih tleskala, da bi ugotovila, ali skorja že zori. Naša bleda lica so žarela v soju kuhinjske žarnice, prekrite z mušjimi iztrebki. Že davno bi morali na njo natakniti senčnik, takšnega lepega, s cvetlicami. A vsakokrat, ko smo v vasi naleteli na kakšnega, se je mama odločila, da bomo iskali naprej. In to je trajalo že 3 leta. Tistega jutra, 2 dni pred Božičem, sem na vekah čutila njene mastne palce in zbala sem se, da bo na lepem pritisnila premočno in se mi bodo zrkla kot frnikole odkotalila v lobanjo. Da bo rekla, to se zgodi, če kar naprej begaš z očmi in se niti za trenutek ne ustaviš, kot se spodobi za dobrega kristjana, ki pogled dvigne k Bogu, kot bi se nebo lahko vsak hip razprlo. Ampak pri nas se je nebo zmeraj razprlo samo zaradi naliva ali snežnega meteža. To pa ni bilo nekaj, v kar bi bilo treba buliti, kot kak bebec. Sredi pogrnjene mize z zajtrkom je stala iz protja pletena košarica za kruh, prekrita s papirnatim prtičkom z božičnimi angelci. V rokah so držali trobentico ali vejico belega omela, da so prekrili lučke. Tudi če sem prtič podržala pred žarnico, se jih ni videlo. Domnevala sem, da so podobni zvitim kolescem posebne salame. Mama je nato na prtič skrbno razvrstila rezine kruha. Belega, črnega, z makovimi semeni in kose hlebčka z rozinami. Po hrustljavi skorici rozinovega hlebčka je skozi sito pazljivo presejala sladkor v prahu, da je spominjal na prvi puhasti sneg, ki se je zjutraj usul po hrbtih naših frizik, preden smo jih s pašnika segnali na suho. Plastično sponko vrečke za kruh smo zmeraj odložili na pokrov pločevinaste škatle za kekse. Drugače bi se izgubila. Mami pa vozel na vrečke ni bil všeč. Najprej slano, šele potem sladko, je rekla. Ko zmeraj. Takšno je bilo pravilo. Potem bomo veliki in močni. Veliki kot orjak Goljat in močni kot Samson iz Svetega pisma. Zraven smo morali spiti še velik kozarec svežega mleka, ki je že več ur stal na toplem, da je bil ves mlačen. Prek njega pa se je navadno pela še plast rumenkaste smetane, ki se ti je prilepila na nebo, če si pil prepočasi. Najbolje je bilo, da si mleko polokal miže. Mami se je to sicer zdelo nespoštljivo. Čeprav v Svetem pismu nič ne piše o tem, ali je treba mleko piti hitro ali počasi. Niti o tem, ali sploh smemo uživati kravje telo ali ne. Iz košarice sem vzela rezino belega kruha, jo odložila na krožnik ter prepognila, da je bila videti kot bela dojenčkova ritka, ki je bila še toliko bolj prepričljiva, kadar sem kruh namazala s čokoladno kremo, kar nas je otroke zmeraj zabavalo. Če imaš zlate ribice predolgo v temni sobi, sčasoma opletijo, sem zašepetala Matijesu in kruh odložila s 6 kolesci obarjene klobase, tako da so vsi segali na tanko do kruhove skorice. Imate 6 krav in 2 od njih pojeste. Koliko vam jih še ostane? Vsakokrat, ko sem sedla k mizi, sem v glavi slišala učiteljev glas. Zakaj morajo biti butasti računi zmeraj povezani s hrano? Z jabolki, torticami, picami in piškoti? Mi nikoli ni bilo jasno. A v vsakem primeru je učitelj opustil sleherno upanje, da se bom kdaj kaj naučila računati in bo moj zvezek snežno bel, brez ene same rdeče čačke. Potrebovala sem celo leto, da sem se naučila gledati na uro. Oče je z mano presedel cele popoldneve ob šolski učni budilki, ki jo je sem tratja v obupu zabrisal z kuhinjske mize, da je priletela na tla in je iz nje skočil mehanizem. Preklemana reč je pa še kar zvonila. In še zdaj se je kdaj zgodilo, da sem pogledala na uro in so kazalci zamigali kot deževniki, ki smo jih z vilami izbrskali iz prsti za kravjim hlebom, da smo jih nataknili na trnek in šli lovit ribe.
Ko si jih držal med palcem in kazalcem, so se zvijali na vse strani. In šele, ko si jih nekajkrat frcnil, so se za trenutek umirili. Ti obležali na dlani in bili na las podobni tistim sladkim rdečim jagodnim črvom iz Van Lujkove prodajalne sladkarij. V družbi se ne šepeta, me je opozorila sestrica Hana, ki je sedela zraven Obeja na drugi strani mize. Kadar ji kaj ni bilo všeč, je vsa mrka premikala čeljust sem in tja. Nekatere besede so še prevelike za tvoja majhna ušesa. Ne morejo skozi, sem rekla s polnimi usti. Prav zato, ker sem tako bled, moram biti veliko na zraku. In se šepetal Matijas. Zasmejal se je in v lončku duo penoti nož skrajno pazljivo zaril v predel bele čokolade, da se slučajno ne bi dotaknil predela s temno čokolado. Duo penoti se je znašel na mizi samo za praznike. Veselili smo se ga že več tednov in zdaj, ko so napočile božične počitnice, smo ga končno dočakali. Najlepše je bilo, ko je mama z vrha lončka potegnila zaščitno folijo, z robova očistila koščke lepila in nam nato pokazala bele in temno rjave lise, kot neponovljiv vzorec na krzno telička, ki je pravkar privekal na svet. Kdor je tisti teden v šoli dobil najboljše ocene, je smel prvi zajeti iz lončka. Sama sem na vrsto zmeraj prišla zadnja.